Goed, een hele goede avond. En ja, ik ga even jullie hebben hoe het met me gaat op dit moment. En een klein update. Dus, ik ben het klein op welkom bij deze video. So don't hold me back. You're not allowed to spend my time. Cause that is what you came here for. Goed, mensen, het klein met de update. Het is dat ik, video's van hoe gaat het op zondag, hoe was het op zondag, dat komen niet online meer. Dat ik dus niet te veel dingen heb, maar gewoon weinig dingen te doen heb, wat ik kan vertellen, wat niet in de vlog komt. Er komt in de vlog natuurlijk heel veel. Dus ja, vandaar dat ik dus denk van ja, daar komen we gewoon gevierd meer over. Het is niet super werk nogmaals, maar gewoon omdat het gewoon echt te weinig content is om erover te praten en over te werken, over dingen te vertellen, over het weekend. Natuurlijk vervolg ik elke dag, maar als ik dit een week nog wil maken, heb ik het wel gedaan, maar het is een leuk idee van die persoon, maar het werkt niet mee. Dus, dan komt er geen video van nog meer op donderdag. Dan komt er 15 video's voor jullie, en dan komt er dus vanaf 24 online. Het is iets in de liefde, het is zing, en dan is het nu nog net me monteren en vooruitstellen. Dus daar ben ik allemaal nu mee bezig, een beetje. Dus ja, dat allemaal. Voor de rest is het gewoon lekker. Twee dingen blijven doen voor jullie, en net dingetjes. En ja, nu gaat het niet verder met mij, is dat het goed gaat voor mij. En dan ben ik lekker in mijn vel zitten, na de operaties en dat soort dingetjes. Dus ja, dat is een beetje. De rest zien we verder wel hoe dingen gaan komen en gaan. En dat soort dingetjes. Dus ja, dat allemaal. Dat heb ik nu kwijt een beetje in het kort. Vond je de video nog leuk? Dus ik denk dat ik de duim omhoog. We gaan deze keer voor de 7 likes. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal als je nieuw bent. Vergeet je zeker een belletje aan te drukken. Voor nieuwe notificaties op mijn kanaal. Nieuwe vlog vind je hier om 4 uur middags. En voor deze video om 7 uur 's avonds. Dan zal ik zeggen, maar tot de volgende.